Van harte welkom, kersverse podcast 11 Insiders met vandaag hoogbezoek, de unionisten, die krijgen we over de vloer. Philippe Bormans, dat is de CEO, altijd goed lachs. Welkom, Philippe. Nu toch zeker, hè? Ja, we hebben ook aangepaste dranken voorzien. Het glaasje water kan afgelost worden met een goudgele pretpaal, noem ik dat. Trek hem open en je wil, hij is ijskoud. En Karel Gerards, T2 van Felice Mazou. En natuurlijk wordt dat zelf ook ooit wel eens een T1. Dat staat toch op de carrièreplanning, hè? Je weet nooit. Je weet nooit in het voetbal. Ja. Zou het snel kunnen, denk je? Je weet nooit wat je weet dat nooit, het voetbal nogmaals. Dat kan positief zijn, dat kan negatief zijn. Het voetbal verandert alles. Maar je hebt toch ambitie? Ik heb ambitie, zoals iedereen, ja. Ja, oké. Okay. Goed, heren, om een beetje in de sfeer te komen, zullen we even naar wat muziek luisteren. Is dat goed? Zeker. Een streep muziek. Kijk en luister mee. Het was niet die man met zijn pacemakers en ook niet Lee Towers die dat altijd zingt als Feyenoord kampioen is. Hebben jullie enig idee wie dit is? Nee. Nee, sorry. Het is de vader van een van jullie spelers. Echt? Ja. Wacht. Wie zou dat kunnen zijn? Van een van onze spelers. Het klonk wel wat Deens, vond je niet? Ah, het is... Nee. Buitenlander. Ik zet jullie op het verkeerde been. Nee, het is een Belg met een beetje een grillig carrièreparcours. Hij is naar het buitenland moeten vertrekken. Naar Noord-Brabant, meer bepaald in Holland. Is via KVO Oostende teruggekomen in België. Zat ook bij Anderlecht vroeger. Siebe. De man met de eeuwige glimlach. Wat is een fijne kerel. Dit is Nicky Jones, zijn vader. Ah. Mooi, hè? Voilà, vandaag, goed om weten, hè? Dat zit misschien in de genen. Dus, Nu weten we dat. Die ben je graag die micro na de match vasthoudt. Ja. Ja, inderdaad. Is dat geen ideetje om af en toe eens op de... Jullie hebben dat toch altijd een mooie VIP-tent om die man daar eens te zetten bij Union? Ja. Hè? Dat zou... Nee, ik denk dat onze tent daar te klein voor is. Ja, ik denk het ook. Pannen, dak gaat vliet eraf dan, hè? Ja, we kunnen daar wel wat ambiance gebruiken, dus ja, dat wel, we kunnen misschien wel een keer eens voorstellen. Ja. Heren, er is al heel veel over gezegd. Toch nu even vragen. Zit u nog een beetje op een positieve wolk, bedoel ik dan, na alles wat er gebeurd al is? Mag ik Philippe zeggen, of moet ik meneer Bormans? Zeker. Nee, ik denk absoluut. Hè. Allee, achteraf gezien, voor mij persoonlijk dan, is de zege van afgelopen weekend zeer belangrijk gebleken. Ja. Ik denk, voor ons als club maken we een mooie kloof. En natuurlijk, het zijn nog 5 wedstrijden, maar toch die 10 punten, dat is heel knap. En ik denk dat dat naar de perceptie, zeker naar volgend jaar toe, heel belangrijk kan zijn. Want die derde plaats, laat ons eerlijk zijn, is qua Europees voetbal niet zo interessant. Met een voorronde voor de Conference League, terwijl dat die tweede plaats... minstens garantie geeft op groepsfases Europa League. En dat is dag en nacht verschil, ook financieel. Ja, ik wou het net zeggen. De kassa die rinkelt dan wat harder, hè? Ja, nee, je moet weer eerlijk in zijn. Het is gewoon ook een heel andere manier om het seizoen voor te bereiden. Ja. Maar nogmaals, het zijn 10 punten, hè. Dus het zijn play-offs, alles kan. Iedereen speelt tegen elkaar. Maar ik denk dat we een heel belangrijke stap gezet hebben om die tweede plaats veilig te stellen. Maar dat mag niet de ambitie zijn. Hè. De ambitie mag zeker zijn om wat hoger te kijken. Maar dat is aan de jongens om het zwaar te maken. Ja, dat vind ik persoonlijk dan altijd wel een beetje onzin. Van dan moeten ze vragen aan iemand. Zeg het nu eens dat je kampioen wil worden tegen zo'n coach. En dan zeg ik altijd van... Maar natuurlijk zegt hij dat behind the scenes in zijn kleedkamer tegen de jongens. Maar waarom moet dat dan expliciet gezegd worden voor het aleer het zo is? Snap je wat ik bedoel? Uiteraard speel je daarvoor. Nee, maar ik denk dat... Persoonlijk denk ik dat... We moeten oppassen dat straks geen ontgoocheling wordt als Union tweede wordt. Kan dat nog? Ja, tuurlijk. Want de sport en stel je voor het laatste match beslist en dat Union tweede wordt, ja, dat gaat de geschiedenisboeken in als een ongelooflijk seizoen. Maar tuurlijk zijn sportmannen, zij willen winnen. Uiteraard willen ze altijd winnen, altijd gaan voor het hoogste. Maar ik snap ook wel dat je de jongens ook moet beschermen, want de pers blaast dat soms wat op en ze stuwen u naar voren. Maar ze zijn ook natuurlijk de eerste, als het dan minder gaat, om daarop terug te komen. En we moeten echt niet vergeten van waar wij komen. Vorig jaar, rond dit seizoen, rond deze periode, waren wij de titel aan het vieren in de tweede klasse. Voor een leeg stadion. En werden er grote vraagtekens gezet met wat gaat Union in eerste klasse doen. Dat mogen we niet vergeten. Het zijn dezelfde jongens. Hè. We zijn vandaag spelen met dezelfde kern. En er is gewoon een economisch verschil tussen ons en die andere clubs.
En dat mogen we niet vergeten. En dat is onze rol, vind ik, om daarop te duiden. Van, kijk, daar staan we. Maar natuurlijk willen wij gaan voor het hoogste. Zeker. Waarom, we gaan het zeker niet laten liggen als dat kan. Maar laten we alsjeblieft niet vergeten, als het dan straks niet zo zou zijn, nee, van wat voor een ongelooflijk seizoen we hebben meegemaakt. En daar gaan ze nog jaren van spreken. Ja, absoluut. Eerlijk gezegd, het bizarre is, toen ik ik deed regelmatig matchen van Union 1B, toen Niakate er zat en Tau en Selemani, was die ploeg misschien nog wel minstens even straf. En toen lukte het niet. Straf, hè? Ik heb die ploeg niet echt gekend, eerlijk gezegd. Maar die drie spelers, dat waren offensief... Ja, maar Nielsen zat er ook bij al, hè? Nielsen nog niet. Nielsen zat er toen toch al? Nielsen is het jaar nadien gekomen. Ja. Ah, okay. Dus voor de rest, Teuma was nog een paar maanden daar. Ja. En ik denk, van de ploeg van Teuma en Candous zijn in die winter aangekomen. Inderdaad. En ja, de rest... En that's it. Maar ik Nielsen denk, is toch het derde seizoen, Nielsen? Ja, maar het is het vierde seizoen al dat we... Ah ja, natuurlijk. Ja, ja, ja. Dat we de club hebben overgenomen. Maar het is dat succes toen... Ik denk dat de club er niet klaar voor was. Hè. Dus de club is overgenomen in de maand mei, juni. De competitie begon een aantal maanden later. En dat was echt heel moeilijk, met een aantal nederlagen. Je kan niet op een paar maanden tijd een ploeg samenstellen. Je kan wel kwaliteit binnenbrengen, maar een ploeg bouwen, hè, heeft tijd nodig op het veld, maar ook naast het veld. Hè, hebben we heel veel, het was heel turbulent, hè, heel veel wijzigingen naast het veld. En dat heeft heel veel moeite gekost om daar lijnen te krijgen. En ja, natuurlijk, er waren dan uitschieters, gelijk die bekercampagne. Maar sportief gezien hadden we het echt wel moeilijk om een lijn door te trekken, om constant te zijn. En dat heeft Felice en Karel er echt wel ingebracht, die constante elke week presteren. En dan boek je succes. Ja, pak hem eens beet. Actueel. Je speelt tegen Anderlecht vooraf. Je kan niet alles ontbloten hier, maar het plan dat jullie hadden, dat is ook zo gelopen. Wat kan je erover zeggen, over dat plan? Want je hebt er al twee keer tegen gespeeld. Dat is moeilijk dan. We hebben die wedstrijd ook. Het is nodig. Ja, spoel eens een keer. Nee, wij zijn op een mini-staartje vertrokken richting Spanje. Dus om daarbij kunnen werken in alle rust en goede omstandigheden. Gewonnen ook? Ja, een vriendenwedstrijd gewonnen tegen Cartagena. Dat is altijd leuk. Maar ik denk dat we daar vooral opnieuw de team spirit, de band hebben aangehaald. En op het trainingsveld hebben wij naar de wedstrijd naar Anderlecht toegewerkt. Wat in die wedstrijd belangrijk voor ons was het druk zetten, opnieuw pressing zetten. Daar hebben we een paar sessies aan besteed. Als je dan de doelpunten ziet, ja, die vallen dat... na pressen. Dus dat is leuk meegenomen. Maar we hebben vooral gewerkt aan elkaar even terug opnieuw vinden, goed vinden. Dat het vertrouwen in elkaar enzovoort. Gewoon een keer heropgefrist in Spanje. En dat was een goede mini-stage. En dat was voor ons het belangrijkste, dat we mentaal vooral zo klaar zijn. Hadden jullie daarvoor vooraf op ingesteld dat er misschien achterin bij de tegenstander wel eens een appelflaute zou zijn en dat je messcherp moest zijn om daar onmiddellijk van te profiteren? Dat zat in jullie hoofden? Nee, we hadden zo vooral... vielen die doelpunten ja, wel. Nee, we hadden vooral onze laatste thuiswedstrijden in ons achterhoofd, waar wij op de juiste momenten het niet afmaakten. Het zei offensief en defensief, vooral voorin. Op het juiste moment scoren deden wij niet. Dan moesten we scherper zijn en dat is vooral een kwestie volgens mij van instelling. Hoe begin je aan die wedstrijd, hoe bereid je je voor mentaal? En nogmaals, tegen Anderlecht moet je jouw spelers eigenlijk niet mentaal echt voorbereiden. Want dat zou niet moeten. Het is play-off 1, heel België kijkt, heel de wereld kijkt denk ik op dit moment naar het verhaal van Union. Die spelers hadden zo'n ogen als de wedstrijd begint, dus dat is voldoende. Heel veel mensen zijn begeesterd door dat mooie park, het mythische verhaal. Het is zelfs eigenlijk nog wel een beetje straffer, vind ik, dan wat ze over Leicester altijd zeggen. Omdat dat toch ook wel al een naam in het voetbal is. Jullie komen echt van heel ver terug als grote naam uit de oudheid. Hoe zitten jullie daar? Vliegen op de muur, die kleedkamer. Onze kleedkamer is niet zo groot, maar is best wel oké. Ik ga eerlijk zijn, die ruimte is aangepakt. Er is maximaal, denk ik, benut. En wij zijn het ondertussen gewend. Hangen daar slogans op? Hoe zit dat eruit? De kastjes zijn mooi, zijn met blauw en met geel. De tafel is blauw gemaakt. Elke ruimte wordt aangepakt. Er hangen in het trainingscentrum hangen slogans uit, in het stadion niet. Maar als je de gang hebt van de Tudepark, de catacomben, ja, die zijn 1 meter breed, moet je passeren. Van de kleedkamer van ons richting veld passeren, de kleedkamer van de tegenstander. Dan kan je gewoon binnenkijken, moet je langs de materiaalman door waggelen.
Dan moet je soms echt... Ja, ik moest ooit pers in, beneden de kelder induiken, in zo'n zonder ramen. Hoe is dat ondertussen? Want nu staan we meestal op het veld. Ik zag Company ook zitten in zo'n klein hoekje. Hoe is dat? Ja, de persruimte is... In de kelder hadden we een kleine ruimte voorzien voor 1B. Ja. Die meer dan voldoende was. Dat was proper, dat was net. Alleen ja, voor eerste klasse was dat niet genoeg. En dan hebben we op een zolderkamertje nog een ruimte gevonden onder de gradins, waardoor dat inderdaad de indruk geeft dat je een beetje moet bukken. Maar ja, hebben we een kleine ruimte gevonden die we nu benutten. Maar dat is natuurlijk de frustratie. We hebben die ruimte niet. Hè. Nee. Niet voor commercieel, hè. Niet voor onze VIP's of gasten of wat dan ook. Niet voor de pers. Alles wat we hebben moeten we optimaal gebruiken. Maar ja, we weten allemaal wat het plan is. En dit stadion is gewoon, het is gewoon fantastisch om te zien en hoe het herleeft. Maar het begint nu echt wel heel moeilijk te worden voor de wedstrijd. De toestroom aan supporters, allemaal in dezelfde straat. Thuis supporters, uit supporters, politie, veiligheidsdiensten, spelers. Iedereen moet door diezelfde straat. En pers trouwens ook. En dat is gewoon super moeilijk. En ik had zondag nog een gesprek erover met de voorzitter van Anderlecht, die mij zei van ja, het is geweldig om te zien dat ik hier gewoon kan toekomen op een paar honderd meter van het stadion. Die mensenstroom die er is. En iedereen is positief, iedereen laat u gerust ook. En dat, zonder enige beveiliging wandelde die man het stadion, tot aan het stadion. En iedereen is positief. En dat is natuurlijk het geluk dat we hebben, maar anderzijds, we moeten ook realistisch zijn, dat op de lange termijn dit echt niet kan. Daar hebben we het zo meteen nog uitgebreid over. Is dat toilet er nog, met die saloonachtige witte deurtjes? Ja, natuurlijk. Ja, en die zijn er nog. Ja. Dat is ook voor om te delen. Iedereen die had daar binnen, denk ik, dat is een beetje... Nee, er zijn een aantal, maar het zijn dezelfde. Het zijn hetzelfde type, maar er zijn er voor de supporters, zou ik zeggen. En je hebt voor de neutrale zone, de spelers en beide partijen en scheidsrechter. Ja. Nu was er op Brussel, denk ik, de collega's, was er een heel artikel van dat mensen ook lang moesten wachten voor de catering, dat soms 40 minuten duurde. Het binnenkomen, wat hebben jullie geleerd dat misschien nu aangepakt wordt dat de volgende wedstrijd anders zal zijn? Goh, ik denk... Half uur wachten soms? Ja, zondag was natuurlijk een samenloop van verschillende zaken. Eerst en vooral dat het stadion nog nooit zo vol had gezeten. Het is al elke match uitverkocht, maar je hebt ook al een aantal supporters die niet komen opdagen. Dat was nu anders. Hè. Door het COVID-safe-ticket dat verdwenen is, zijn de mensen ook iets lakser geworden in het op tijd komen naar het stadion. Ze blijven liever, en dat snap ik, nog even buiten in de straat, omdat ze daar sneller aan drank kunnen geraken. Ja. In een stadion is die mogelijkheid er helemaal, maar heel moeilijk om aan drank te geraken. Je moet je inderdaad een half uur aanschuiven. Dus ja, dat heeft gemaakt, samen met een internetprobleem, met de scanning, heeft gemaakt dat de mensen blijkbaar zeer lang hebben moeten aanschuiven om binnen te geraken. Door labmiddeltjes proberen we dat op te lossen, proberen we dat aan te pakken. Maar structureel zitten we daarmee gewoon met een heel groot probleem, waardoor dat we nooit al die problemen uit de wereld gaan helpen. We kunnen ze alleen maar proberen zo min mogelijk te maken, maar we moeten daar realistisch in zijn. Het is gewoon, we proberen 9000 toeschouwers, wat het maximaal is voor dat stadion. We proberen zoveel mogelijk mensen, want we hebben met onze abonnementencampagne, de laatste abonnementen die we hadden, waren er 900 en er waren 10.000 gegadigden. Ja, dat is gewoon heel moeilijk. We proberen zoveel mogelijk mensen binnen te krijgen. Binnen de mate van het mogelijk natuurlijk. Maar ja, het is gewoon niet gemaakt. Dat stadion is 100 jaar geleden gebouwd. Nee, nee. Kopvoetbal bestond toen nog niet. Er was toen trouwens 30.000 man in dat stadion. Zou absoluut ondenkbaar zijn vandaag. Maar het is wel de realiteit. En dat is nu eenmaal niet meer te rijmen met met het leven dat we vandaag kennen. Met profvoetbal zoals we dat vandaag kennen. Maar het gaat wel vlotter en beter de volgende wedstrijd zijn? Jullie hebben ervan geleerd, oplossingen gevonden? Ik heb vandaag een vergadering met de veiligheidsdiensten gevolgd, persoonlijk. Om ook te kunnen begrijpen wat er is misgelopen en waar we kunnen verbeteren. Maar je wordt nu eenmaal geconfronteerd met heel veel onoplosbare problemen. Ja. En we gaan proberen, nogmaals, zo goed mogelijk dat aan te pakken. Maar het zal altijd een probleem blijven. Een toog over heel de breedte achter die lange zijde. Die ruimte, die ruimte is er niet. En er is een evacuatieweg en die heb je nodig voor... nogmaals, het stadion valt in veiligheidsklasse van oude gebouwen, dus niet de gerestaureerde gebouwen. Stel je voor dat we daar iets aan zouden veranderen, dan reduceert je capaciteit met tot een derde bijna. Wat absoluut denkbaar zou zijn, want dan komen we niet meer, hebben we niet meer voldoende. Elk zitje is benut. We hebben 8000 zitplaatsen. Die hebben we nodig om onze licentie te krijgen. Elk zitje
moet benutten. Dus we kunnen niet zeggen, we pakken een zitje weg en we doen dat absoluut ondenkbaar. Zijn er ook af en toe zwartkijkers die via dat park zich een tunnel graven onder de hekken? Gebeurt dat? Weet ik veel. Nee, maar er staan wel altijd mensen in het park te kijken. Hè. In de tijden van dit jaar zelfs, als de mensen die mochten komen, stonden ze echt wel in het Doedenpark. Ik weet niet hoeveel, maar toch tientallen, een honderdtal mensen toch te kijken naar de wedstrijd. Ja, dat kan toch niet anders, dat sommige mensen dat proberen. Hè? Tuurlijk, maar allee, dat is ook, het geeft natuurlijk ook wat charme. Ik denk niet dat ze heel veel kunnen zien. Want, maar het geeft wel wat mee. We hebben trouwens ook een match gehad met gesloten stadion, denk ik, in Gent. Dat er heel veel supporters in het park verstopt of verschanst. Dat maakt allemaal deel uit, zeker van de charte. Het is trouwens een heel mooi park om in te wandelen. En de mensen houden even halt, kijken naar de wedstrijd. Het is een geweldige beleving natuurlijk om te zien. Heb je er s'nachts al in gewandeld? Ik heb er s'nachts nog niet in gewandeld, nee. Jij wel misschien. Aanrader. Ja. Nee. Dat zei was maar een grapje. Dat gebouw daar, linksboven in die hoek, ook heel mythisch. Want in de oudheid kwamen er wel eens spelers de gradins naar beneden afgewandeld. Ik heb trouwens zelf nog ooit een half uur moeten wachten. Want Prins Laurent kwam de aftrap geven. Ik denk derde, vierde klasse. En dat was hetzelfde. Want dan waren er echte unionisten van 80 jaar. Die scheurden dan nog zo ambachtelijk de kaartjes. Dus het is van alle tijden. Dat gebouw, heeft dat nog een bepaalde bestemming? Nee, dat is een kunstschool. Ah, ja. We hebben al wel eens gekeken, maar het is moeilijk om daar iets mee te doen. Ja. Ja, want dat hoort eigenlijk ook bij dat Tudepark. Het hoort bij het Tudepark, ja. Ja, absoluut. Hoe zie je de evolutie? Want jullie zijn een beetje slachtoffer van het eigen succes. Union is hip. Een bont allegaartje aan mensen die soms ook bij verlies gewoon positief blijven en er een feest van maken. Nee, maar, die evolutie, want nu, hoe belangrijk met andere woorden is het om snel die installaties te hebben, om daar 10, 20.000 mannen te dragen? Voor mij, van financieel denk ik dat het van groot belang is. Misschien nog belangrijker dan een eventuele titel. Want dat zou de toekomst van de club voor de lange termijn garanderen. En vandaag zijn wij nu, en moet daar eerlijk in zijn, vandaag zijn we afhankelijk van onze investeerders. Ja. Dat is zo. Zeker in 1B, dit jaar zal dat al ietsje minder zijn. Maar op de lange termijn, want we zijn een sportief project. We zijn geen financieel project, we zijn een sportief project. We willen het sportief goed doen. Transfers horen bij het voetbal, hè. Dat zal van de zomer niet anders zijn. Wie belt er? Is dat de voorzitter. Het is de voorzitter. Pak maar op, live en uit. Ja, dat lijkt me moeilijk. Maar het punt is, wij willen financieel op eigen benen staan. We willen de club kunnen uitbouwen op een manier dat onze inkomsten gelijk staan aan de inkomsten van een club die in eerste klasse kan meedraaien. Vandaag is dat niet het geval. Daarom is dat stadion zo belangrijk. Wil dat zeggen dat we morgen supporters gaan verliezen? Dat denk ik niet, want de supporters komen ook deels voor dit mooie, mythische stadion. Maar de supporters begrijpen ook dat als wij op eigen benen willen staan, met onze eigen middelen, en structureel naar een verdienmodel gaan waar dat we verdienen van stabiel in eerste klasse te staan, moeten wij dat nieuwe stadion hebben. We willen absoluut wat schaal gaan vergroten. Wij willen niet het nieuwe Anderlecht worden, laat dat heel duidelijk zijn. Ook geen nieuwe G5-club of wat dan ook. Daar zijn we allemaal niet mee bezig. Wij willen ons eigen verhaal schrijven. Dit is uitzonderlijk dit jaar, dat gaan we niet elk jaar doen, daar duidelijk over zijn. Wij gaan onze budgetten niet aanpassen omdat we volgend jaar Europees gaan spelen. Wij gaan rustig blijven groeien. Maar dat stadion is zo'n manco. En het is heel mooi, maar het geeft ons zo'n handicap. Nee, maar is er nieuws over de stand van zaken? Want CITES, hè? De Audi. De Audi CITES, de BAMT CITES. Wat is het meest concreet? Dat is het meest concreet, ja. Ja. En hoe ver staat dat dan? Wordt er al een eerste steen gedacht? Ik denk er al heel lang aan een eerste steen. Maar kan je concreet, heb je er geen nieuws over? Want de supporters hangen aan uw lippen. Nee, wij zijn volop in onderhandeling. En het plan blijft nog altijd dat we dit seizoen, dat wordt eigenlijk deze maand, zouden kunnen communiceren naar de supporters met nieuws. Achter de schermen zijn we al 3 jaar bezig. Hè. Sinds dag 1 zijn we bezig. Oké, wat willen we? Wat kunnen we doen? De financiering gaan we volledig zelf doen. Ja. De vergunningen, we zoeken een terrein dat we denken gevonden hebben waar het RUP niet moet aangepast. Dus we willen geen procedurestrijd van jaren voeren. Dicht bij de ring. Zijn we niet geïnteresseerd. Mobiliteit is heel belangrijk in Brussel. We willen het meest groene ecologische stadion van Europa gaan bouwen. Dat is moeilijk, hè? Want dat hebben de Forest Green Rovers in Engeland in derde klas. Ja. Die stonden nog in de krant. En toch denken wij dat wij nog beter kunnen. Het zou zomaar kunnen. Voilà. En dat moet toch op zijn minst ambitie zijn. En dat past ook met de filosofie van de stad als Brussel, denk ik. Financiering en zo is rond. Dus het gaat hem nu echt over het verwerven van terreinen en over die go te krijgen. En daar zijn we in politiek overleg en dat zijn moeilijke gesprekken. En we beseffen dat ook. Je spreekt over iets, een vrij ingrijpende ingreep. En er is al zo weinig ruimte in Brussel. Ja. Helemaal mee eens, maar
we moeten ook beseffen dat, dat deze kans, dat een investeerder komt, ja, die volledig 100% gaat investeren in zo'n project, in deze tijden. Plus, dit geeft de garantie dat Union gered is voor de komende 100 jaar. Want dan kunnen ze op eigen benen staan. Ja. En dat is natuurlijk die toekomst. Onze investeerders die hebben totaal geen enkele ambitie om te vertrekken. Maar theoretisch hebben we hun wel nodig. Ja. Mijn taak is om onze club te brengen naar een situatie waarin dat wij zelfbedruipend zijn. En de dag dat dat gebeurt, dat die steen gelegd is, dan gaan we u uitnodigen. En dan gaan we zeggen, vandaag is misschien wel de belangrijkste dag uit de clubgeschiedenis. Mag hij ook komen? Tuurlijk mag Karel komen. Dan gaat Karel, hoe kijken jullie naar dat hele verhaal, naar dat nieuwe stadion? Want ik geloof dat jij een keer zei dat het 4,5 miljoen, 5 miljoen, ja, of twee geleden zei je dat, op basis van 6 miljoen. 6 miljoen op basis van ticketing en dat soort dingen, is in deze tijden natuurlijk te weinig. Je moet andere inkomsten hebben. Nee, maar we hebben een operationeel verlies van 6 miljoen euro. Dus zonder transfers begint Union aan het seizoen, of het nu in 1B of in 1A, beginnen we aan het seizoen met min 6 miljoen. Ja. Door het gebrek aan stadion. Okay. Dat is onze realiteit. Wij beginnen, waar een andere club misschien met nul begint, beginnen wij met een zekerheid dat we het seizoen gaan eindigen met min 6. Ik gooi het naar de andere kant even. Hoe zien jullie dat, die nieuwe plannen? Dat gezellige, dat mythische waar je in speelt. En dan moet het ik denk dat wij dat meer op afstand volgen. Jullie zijn passanten natuurlijk ergens. Ja, we zijn passanten, maar wij voelen ook wel een zekere verbondenheid met de club. Ikzelf ben er nu ook bijna 3 jaar. Je leeft mee in dat verhaal ook. Maar langs de ene kant is het geweldig om daar te spelen. Als je na de wedstrijd of voor de wedstrijd spreekt met vrienden van de tegenstander ofzovoort, ja, die vinden dat geweldig om naar Union te komen. Ik denk de wedstrijd dit jaar, de eerste thuis tegen Club Brugge. Daar hebben we echt reclame gemaakt voor Union. Na de wedstrijd zag ik iedereen van Club Brugge van wauw, jullie zijn een goede ploeg. Wauw, dat stadion is geweldig. Wauw, na de wedstrijd hier in de straten. Alles is hier leuk, iedereen drinkt pintjes samen, iedereen door elkaar, dat zijn geen problemen. Dit is wat voetbal eigenlijk moet zijn. Behalve voor jullie dan, die wereldgoal van Sobol. Wat jullie verdienden in de eerste helft wel, een goaltje of twee. Na een nederlaag was het allemaal. Nee, maar dat denk dat juist aantoont. Want na een overwinning is het gemakkelijk van te juichen, maar het was na een nederlaag. En dat toont denk ik wel het soort supporter dat wij hebben aan. Trouwens ook na de match of bij de match tegen Beerschot, waar dat er toch het een en ander in het zoekend vak is misgelopen richting onze supporters. Zijn onze supporters ook super rustig gebleven. En dat typeert gewoon onze supporter. En natuurlijk, we komen van. Union heeft, jij gaat dat beter weten dan wij, heeft door de jaren heen een heel goede supporter gehad. Absoluut. Natuurlijk, dat was toen op kleinere schaal. Nu wordt die schaal vergroot en het gevaar zit er nu dat je successupporters hebt. En die moeten mee. Niks mis mee. Nee, maar die moeten mee opgevoed worden. Die moeten diezelfde waarde meekrijgen. En dat is nu het werk van onze supporters. Dat kunnen wij als club niet. Nee. Dat moeten de supporters zelf doen en zelf reguleren. En dat werkt tot nu toe super. Ze spreken zelf mensen aan die bijvoorbeeld negatief zijn of zelfs gebaren doen. Ze spreken die zelf aan. Dat werkt super zelfregulerend. En daar ben ik nog het meeste trots op, dat onze supporters, want wij gaan niet met die pluim lopen, het zijn zij die zorgen voor die opvoeding, die zorgen voor die goede sfeer. Je hebt daar als club weinig inmenging. We hebben heel veel geluk dat wij zo'n supergoeie supporter hebben. Ja. Zij nemen dat zelf op en zij pakken dat zelf op. En dat is eigenlijk super. En met die pluimen gaan wij als club niet gaan lopen. Nee, je zegt sportief project, geen financieel project. Maak dat eens even hard. Want heel veel mensen zeggen van, ja, oké, Union, het stadion, sympathiek, het mythische, het is gezellig. Iedereen heeft alleen maar lof voor jullie. Maar er zit natuurlijk ook wel een sterke man achter met de connectie met Brighton en Hove Albion. Jullie spelers, qua verdiensten, waar zitten die ergens? Is dat zoals bij Charleroi? Is dat zoals bij Gent? Is dat whatever? Hoe zit dat bij jullie? Daar is het. Nee, ik denk. Allee, wij. Als je zo'n Nielsen, zo'n Oendaf, in welke klasse zitten we dan te denken? Ik denk dat die spelers goed verdienen. Maar dit jaar, ik zal het anders zeggen. Wij werken ook heel veel met variabelen, met bonussen en zo. We zijn er ook heel transparant in. Iemand die naar Union komt, die het goed doet, die heeft het ook goed. Dat is duidelijk. Wij kunnen geen garanties geven. Dat is het manco dat wij nu gaan hebben van de zomer. Wij kunnen op lange termijn geen garanties geven. Wij zijn niet in staat, wij kunnen niet, dat gaan we ook niet doen, ons budget aanpassen aan dat van een Club Brugge, een Anderlecht, wat dan ook. Nee. Omdat we 1 jaar Europees zouden gaan spelen. Dat gaan we niet doen. Betalen jullie veel minder dan die topclubs? Wij betalen veel minder, ja. De helft?
kan daar moeilijk cijfers op plakken, maar we betalen minder. Maar wij proberen dat wel op te vangen met bonussen. Ah, ja. Als Union het goed doet, gradueel, doen de spelers het goed. En ik denk dat dat heel belangrijk is. En ook spelers die moeten willen komen, die moeten voor het sportief project willen kiezen, voor Union, niet voor de centen, die moeten willen komen. En als, het goed, als wij het goed doen, doen zij het ook goed. En daarmee proberen we dat wat op te vangen. Maar dan nog hebben we natuurlijk een manco ten opzichte van die topclubs. En we betalen denk ik dit jaar heel veel bonussen. En dat is super en ze verdienen dat ook. Maar dan aan het einde van de rit natuurlijk kun je niet opboksen tegen die grote clubs. Nee, maar dat is ook niet de bedoeling. Ik heb nog één vraag over die bonussen. Dat vond ik bijzonder interessant. Toen er eind jaren 80 werd er een spits gesolliciteerd door Club Brugge. En Club Brugge zei, je kan hier dit verdienen. En die zegt van, ja, maar ik heb meer bij Kortrijk of bij Racing Genk of zo. En zei van, ja, maar wacht even. Toen nog Antoine van Hoven, de schitterende voorzitter. Jij weet dat wel. Die zei ook, maar wacht, bij Club Brugge doen we het anders. Als je 3 wedstrijden wint, heb je zoveel bonus. Win je er 4, gaat dat omhoog. Zo speel je top 3, speel je top 5. Op den duur speelde die voor 190.000 knotsen per punt. Ja. Dat is waanzinnig, hè? Jij kan dat beamen. Ik heb dat nog meegemaakt. De hele begin van mijn carrière nog was een maand salaris was redelijk laag. Ja, hè? Maar die punten, dat ging... Maar hoe werkte dat exact? Ja, je had een beperkt maandsalaris. Dan vanaf 10 punten, als je 10 punten had gehaald, dan kreeg je, laten we zeggen, was 10.000 frank per punt. Ja. In die tijd, ik weet niet meer. Vanaf tussen 10 en 20 punten kreeg je 20.000. En zo ging dat heel snel naar boven. Dus als je op een gegeven moment, vooral na januari, dat waren wedstrijden. Maar dat is super interessant. Want dan trek je de juiste mentaliteit van spelers aan. Spelers die geloven in zichzelf, die komen om het sportief goed te doen. En niet spelers die zeggen op voorhand, ik moet dit hebben. En hoe dat jullie het sportief doen, interesseert mij niet. Of ik gekwetst ben of speel, of goed speel, slecht, maakt niet uit. Maar om dat type speler aan te trekken, dat is niet zo eenvoudig. En ik denk dat wij een groep hebben van spelers die willen werken, die willen vechten. Zoals Karel in de tijd ook waarschijnlijk heeft moeten doen bij Club Brugge. En ja, dat is natuurlijk een bepaalde mentaliteit, maar dat is niet zo eenvoudig. Nee, maar zonder bedragen op te plakken, is het soortgelijk? Dat het gradueel... Ja. Hoe zit dat systeem in elkaar? Jawel, we hebben een goed systeem waarbij dat... Wat kan je erover zeggen? Maar ik kan erover zeggen dat als ze goed spelen, dat ze goed betaald worden. En als ze straks Europees voetbal gaan halen, gaan ze ook nog een keer langs de kassa passeren. En nogmaals, dat is super en dubbel en dik verdiend. Ja. Want die jongens verdienen dat. En ik denk dat aan het einde van de rit, hè, daar moeten we ook eerlijk over zijn, want als club is het natuurlijk altijd te veel. Hè, maar aan het einde van de rit, en ik heb hem dat ook al gezegd trouwens ook, aan het einde van de rit gaan zij dit seizoen heel mooi verdiend hebben. Maar de club gaat het ook heel goed gedaan hebben ook. En ik denk dat ze nog altijd minder gaan verdiend hebben dan een aantal andere clubs die de play-offs niet gehaald hebben. Dat is de realiteit. Ja, oké. Fritsje Mazou, die wordt ook druk gesolliciteerd natuurlijk. Die zegt van, ik wacht nog even af en dan nadien gaan we wel praten. Is jouw lot, tot in welke mate is dat verbonden aan dat van hem of helemaal niet? Of? Ja, ik heb geen enkele verplichting naar Fritsje toe. Dus het is dus wel een feit dat wij sinds 2 jaar nu heel goed samenwerken. Ja, Fritsje kent hem al. Fritsje wou me voordien ook meenemen naar Genk. Dat is niet doorgegaan. Dus wij voelen elkaar goed aan. Wij zijn een goede tandem. Onze staf is uiteraard meer uitgebreid dan 2 personen. Maar nee, Fritsje laat mij wel geregeld weten dat hij graag met mij wil verder werken in de toekomst. Maar in één adem zegt hij ook dat hij heel graag en heel gelukkig is in Union. Ja, jij ziet er ook geen potenzager uit. Dat is een voordeel. Nee. Hè? Dat zie je niet in Karel Gerards. Nee. Lijkt, is dat nu naïef van mij of is dat echt zo? Nee, ik denk dat Karel... Karel is, heeft het goede pad gekozen. Ik zal het zo zeggen, als voetballer is het soms... verleidelijk om snel in die rol van hoofdcoach te willen gaan. Maar er zijn ook trouwens studies over, hè, dat het niet zo succesvol meestal afloopt. Ik denk dat Karel rustig aan zijn pad werkt en dat hij dat heel goed doet. En nu een aantal jaar bij ons en hij zal ook al heel veel bijgeleerd hebben. Hè. En ik denk dat Felice de ideale leermeester ook is om veel van te leren. Wij zijn super content van onze staf, uiteraard. Het zou bizar zijn. Maar ik vind wel dat de pers daar nu ook weer zo wat druk gaat opleggen van oké, wat gaat er met de coach gebeuren? Maar ik denk dat er goede samenwerking is. Vorig jaar werden er ook al vragen gesteld van gaat hij niet... Maar wij hebben ook ambities, de coach heeft ambities. En ik denk dat het gaat hem niet alleen over centen. Nee, maar het is logisch na zo'n prestatie dat je toch ergens dat probeert te verzilveren. Hè? Op een of andere manier, logisch, hè? Ja, maar ik denk dat voor een speler is dat nog anders dan voor... Draait het ook om centen, maar coach is ook iets meer lange termijn. En ik moet niet voor hun spreken, maar ik denk, moest ik coach zijn, dan zou ik toch ook altijd willen werken in een omgeving waar ik mij goed in voel, gerespecteerd voel, waar dat ik verantwoordelijkheden krijg, waar dat naar mij geluisterd wordt, waar dat ik weet wat ik kan verwachten.
En dat proberen wij wel als club. Financieel weet ik dat er zeker andere projecten zijn die interessanter zullen zijn, maar wij proberen wel dat heel dat verhaal er rond, dat ze zich goed voelden in goede omstandigheden, niet alleen de coach, maar ook de hele staf, dat ze zich kunnen ontplooien en kunnen werken in een omgeving waar ze zich goed in voelen. En dat is iets wat we wel kunnen bieden. Klaps uit de biecht, Karel. Aan welke voorwaarden moet voldaan worden dat Mazou zegt van kijk, ik blijf lekker? Ja, die wil natuurlijk een garantie. Stel dat die club van jullie leeggeplukt wordt, want er worden wel wat spelers gevraagd natuurlijk. Olaf is al vertrokken eigenlijk. Wat wil hij? Sportief? Sportief denk ik dat hij een goede ploeg wilt. Maar ik denk dat Flitsch ondertussen al 2 jaar ook in het project betrokken is. Ik weet dat hij heel veel gesprekken heeft met Philippe, maar ook zeker met Christo Loglin, onze technisch directeur. Dat gaat heel vaak over spelers, over voetbal. En ik denk dat we afgelopen 2-3 jaar bewezen hebben. Philippe zei het net zelf, 4 jaar geleden was dat niet simpel om heel snel een goede ploeg te bouwen. Mm-hmm. Die ploeg is gebouwd geweest met heel veel voetbal-know-how. Dan moet je Chris de pluimen vergeven. Met de statistieken er ook bij wordt altijd gezegd. Met de statistieken erbij. Dat is echt cruciaal bij jullie? Denk het wel, want Chris heeft die twee eigenlijk doen samenvloeien. De statistieken en Chris heeft zijn voetbalkennis, zijn ervaring enzovoort daaraan gekoppeld. In samenspraak met Felice over bepaalde spelers enzovoort enzovoort. En zo kom je uit op een heel goede voetbalcultuur. Dus er staat al een half shadow elftal in de stijgers van prospects die jullie gezien hebben daar overal. Daar heb ik geen idee van. Dat zijn uiteraard dat spelers waar ze al mee bezig zijn. Ja. Maar je kan ervan uitgaan dat Union al plan B, C en D zeker klaar heeft. Ja. Het moesten bepaalde spelers vertrekken. Daar mocht je zeker van zijn. Die gehuurde klasbakken van jullie, valt daarover te spreken met Brighton dat verlengd kan worden of niet? Nee. Dat is moeilijk. Ik denk dat niet... Die spelers gaan sowieso een kans krijgen in de Premier League. Mitoma, hebben we het dan over? Kozlowski. Ja, Kozlowski. En Oendaf dan. Oendaf, maar die spelers gaan zeker... wij gaan ervan uit dat ze terugkeren. En dat ze daar hun kans gaan. En nogmaals, zoals gezegd, klasbakken. Dus die gaan hun kans in de Premier League wagen. Ja. Schrok u toen die Mitoma tegen Serain even dat deed? Wat was het? 3 goals? Ik wel, maar Karel... Wat een wervelwind. Dat had je op training al gezien? Dat had op training gezien de weken voordien al. Ja. Dat hij ongelooflijk snel was. Een wervelwind met de bal. Heel doelgericht ook. Niet zomaar een paar bewegingen. Nee, echt voorbij. En die bal bewust binnenleggen. Maar ik moet weten, op dat moment... Hij heeft moeten wachten op zijn kans ook. Het is niet zo dat hij meteen in de ploeg is gedropt. Nee, onder andere Luc Lapoussin speelde daar, deed dat heel goed. Hij heeft moeten wachten op de tweede helft tegen Schrijf. Komt in die ploeg en maakt daar het verschil. En dat is ook een van onze sterkte, denk ik. Zo'n speler waarvan ik van overtuigd ben dat hij volgend jaar of het jaar daarna, whatever, in de Premier League een sensatie gaat worden. Die hebben we bij Union en dat is geen onbetwiste titularis. Nee. Hij heeft niet of tegen Anderlecht is hij gestart, maar voordien was het ja, nee, mede door een blessure. Maar dat maakt onze kern net zo sterk. Hoe is jouw Japans? Zeer goed. Nee, wat spreekt die jongen? Nee, wat voor jongen is het? Een heel nuchtere jongen, een rustige jongen, maar daar kan je mee praten. Moet je er even bij gaan zitten, beperkt Engels en je kan er wat bij tekenen enzovoort, maar die kan je gerust wel aan zijn verstand brengen wat hij moet doen. Ja. Heb je Tony Bloem al ontmoet? Eenmaal gezien, ja. Indruk? Hele gewone, sympathieke man eigenlijk. Stevige handdruk? Stevige handdruk, maar ook heel verbaal. Stond eigenlijk tussen ons in de staf. Pintje erbij. Pintje erbij. Was echt perfect. Heel chill. Hoeveel ziet hij van Union, die Tony Bloem? Ik denk hij ziet veel. Hij kijkt elke wedstrijd. Op de iPad, maar, smartphone. Ja, maar hij komt weinig. En nu natuurlijk met corona was dat ook moeilijk. Maar nu in de play-offs gaat hij meer komen natuurlijk. Maar hij volgt het wel. Hij weet perfect natuurlijk wat er gaande is. Maar het is wel de stille kracht. Hè. Het is Alex Muzo die de drijvende kracht en de actieve bestuurder is. Hij is meer de stille kracht, maar hij is wel zeer goed op de hoogte van het spelen. Vertel er eens iets leuks over zijn persoonlijkheid dat wij nog niet weten. Staat hij bijvoorbeeld in de local pub te stoeven met zijn Union tegen zijn maten in Engeland? Vertel er eens iets over die man. Maar ik denk wel, onlangs is hij nog langs geweest. En het is toch een bekend figuur en de pers is ook altijd naar hem op zoek. En hij had dat niet aangekondigd, hij is gewoon gekomen. Hij heeft gewoon zijn wagen geparkeerd. Snel opgeplakt. Gewoon binnengewandeld en niemand had hem herkend. Dus van aan de parkingwachter, tot door de supporterstroom. U kent de straat, hè, waar hij... Tuurlijk. Niemand binnengewandeld, niemand hem herkend. Hij mocht toch binnen?
Hij had als een ticket, dus hij mocht binnen. Hij heeft wel moeten aanschrijven waarschijnlijk, dat idee. Een half uur. En dan is hij binnengegaan en niemand had hem herkend. En die man, hij vraagt dat ook niet, snap je. Hij gaat op en hij vindt dat geweldig. Hij neemt die ambiance op en hij vraagt totaal geen speciale behandeling of wat dan ook. En ik denk dat een beetje, ja, het is hoe dat die Union ook is. Na de match, als hij tijd heeft, graag nog een pint gaan drinken in de clubhouse, hè, met de supporters. Dat is wat hij wil doen en hij laat ons werken. En ja, ik werk er nu bijna 4 jaar, of het is het 4e seizoen. Nooit enige druk of bemoeienis. Nee, maar voor de anekdotiek. En ik denk toch wel dat uniek is in België. Ja. Want we gaan nogal snel, hè, de voorzitter speelt nogal snel hun zeg en hun stempel en hun manier. Absoluut. En dat is juist wat ik bedoel, naar de sportieve staf toe ook. Die vrijheid heeft ook een prijs. En dat is natuurlijk geweldig dat we dat kunnen doen hier bij Union. We kunnen ons werk doen en dan voelen we ons ook gerespecteerd. En dat laat die man, dat is een kwaliteit. En hij laat u werken en hij geeft u die vrijheid. En dan zijn we ook in staat om dingen te doen zoals we die vandaag doen. Karel Gerards, wie is het meest bijgelovig? Jij, Mazou of een speler, eender wie, van jouw team? Van de squad. Spelers heb ik niet zo echt een zicht, maar denk zeker Flitsje, Mazou die wel... Waar uitziet dat in? Wat doet hij allemaal? Vaak is het zo, als je in de wedstrijd wint en hij doet bepaalde handelingen voor die wedstrijd, hetzij zijn telefoon omdraaien of een bepaalde kledij aandoen, dan moet dat de volgende wedstrijd opnieuw herhaald worden. En totdat je verliest, dan wordt dat weer aangepast en dan verandert dat weer. Dus dat zijn vaak kleine dingen, maar soms ga je daar wel voor een stukje in mee. Dat is wel leuk voor een bepaalde focus te hebben. Maar ik denk dat Felicie heel bijgelovig is, ja. Jij hebt er natuurlijk helemaal geen last van bijgeloof. Valt heel goed mee. Hij ligt weer. Huh? Ik heb wat rondgebeld naar jullie. Je hebt naar Dante gebeld. Dante heeft mij vandaag gebeld. Heeft hij ingefluisterd? Nee, heeft me niets verteld. Dante heeft mij gezegd... Het is heel onschuldig. Ik had naar Dave. Ik zei, ja, ik kan naar Dave. Ah, hij heeft mij gebeld en toen... Het is heel braaf. Als coaches voor de wedstrijd, als de bus verzamelt, dan rijden ze soms wel eens 1 kilometer of 2 kilometer van de ene plek naar de andere met de wagen. En er is één iemand die nooit in de wagen wil stappen, die dat altijd pertinent wil de voet afleggen. Dat ben jij. Ja. Dat is bijgeloof. Dat is inderdaad bijgeloof, ja, inderdaad. Dat zijn bepaalde zaken die voor mij al heel gewoon zijn geworden. Leg het uit. Ja, wij spreken af in het Dudenpark en het stadion. En dan hebben wij 500 meter verder afgesproken met de spelers, omdat daar een parking voorzien is. En 2 jaar geleden heb ik gezegd van oké, ik ga wel te voet, man. Het is mooi weer, geen enkel probleem. Wij zijn beginnen winnen. En vanaf dat moment hebben we bijna niet meer verloren. En dan heb ik vanaf nu eigenlijk iedere wedstrijd neem ik die weg te voet. Zelfs als het regent, dan ga ik daardoor. Ook al hebben we hem nog een paar keer verloren. Ik vind ook niet dat je een tunnelvisie moet hebben. En je moet een bepaalde principes hebben waar je achter moet staan. En ik sta erachter. En het is niet zo dat een klein nederlaag dat mij doet van mijn pad afwijken. Dus nee. Ik blijf ervoor gaan. Daar heb je al trofee mee gewonnen. Ik heb jou zelf nog ooit een persoonlijke trofee komen overhandigen. Weet je nog wat de titel was? De SEM, de Social Media... De SM-koning. SM-koning, ja. SM-koning. Ja, waar staat die? Die heb ik thuis nog staan. Mijn kinderen lachen. Hey, papa, de SM-koning. Ik kan nog geen foto bij ze spreken. Ja, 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 ja. Dus, het is goed dat mensen de andere komen. Ja. Dus ja. Ja. Dus die trofee staat nog altijd ergens thuis. Die kinderen hebben daar al een paar keer mee... meer rondgelopen. Chance als ze het goed interpreteren wel, hè? Ja. Ja, ik hoop dat ze niet meer naar school nemen en zo. Deze tijd is dat heel gevaarlijk. Ja, ja. Zeg, de eetgewoontes. Dennis Oendaf, die sprak ik ook. Die vertelde me ook dat hij bij Union pas eigenlijk kennis maakte met een goed gezond dieet. Eten, met gezond eten. Dat hij vaak 10 kilo meesleurde naar een zomerstop. Klopt het dat hij heel aparte eetgewoontes heeft voor een wedstrijd, als die wedstrijd in de namiddag is? Hij heeft dat eens verteld, dat hij dan amper iets eet. Ja, eet. Niks dus bijna. Bij Dennis is het altijd een beetje afwachten. Hoe gaat hij eten? Wat gaat hij eten? Ja. Ik denk dat je daar vooral hem moet ondersteunen. Ik denk dat wij heel aan het begin, als hij bij ons kwam, hem misschien te snel hebben willen helemaal laten switchen naar gezonde voeding en salade en whatever allemaal. Ja. Ik denk dat we daar de gulden middenweg in hebben gezocht. Maar soms is het inderdaad wel, als je zo om 1:30 speelt 's middags. 's Morgens eet hij bijvoorbeeld niet. Ja,
Goed kan dat niet zijn, maar Dennis voelt zich gewoon heel goed op die manier. Ik vind dat je dat ook moet respecteren. Ben je dan niet leeg na 70 minuten of na een uur? Soms wel, soms niet. Volgens mij is hij zijn lichaam er zo aan gewend om 90 minuten te spelen met weinig brandstof in de tanken. Je hebt nu ook spelers die de Ramadan volgen, dus Dennis, voor alle duidelijkheid, niet. Maar dat is hetzelfde probleem. Hè. Dus bij jullie zijn er jongens die de Ramadan volgen, maar die kunnen dan toch een snipperdag vragen? Ja, die kunnen, maar niet iedereen doet dat. Dus wij hebben Kandous en Ziani, dat zijn dus een basisspeler in principe en een jonge speler. Ja. Die nemen een snipperdag op de dag van de wedstrijd. En haalt het in. En haalt het dan achteraf in. Maar andere spelers heb ik gehoord, die gaan gewoon door op het tempo van de Ramadan. En die presteren in de tijd. Ik herinner mij Boussoufa, die was heel gelovig en die deed dat heel principieel. En die steeg boven zichzelf uit op dat moment. Dus, ja. Philippe, qua eetgewoontes moet je die Gerards wel weghouden van jouw jongens. Want weet je wat die in het begin bij Club Brugge binnenstak, toen hij op appartement zat met Johan Gerrits en Stijn Steijnen. Doe eens een gok. Pizza. Ja, bijna. Doe nog eens een gok. Hamburgers. Het wordt in Wenen heel veel verkocht. Schnitzels. Gepaneerd. Schnitzels? Ja. Hoeveel? Als ontbijt, als middagmaal, als avondeten deden wij schnitzels tussen de grill. Als ontbijt? Wij waren alleen als ontbijt. We hadden schnitzel tussen de grill en en wij waren weg. Perfect. Dat klopt, dat verhaal dus. Dat klopt zeker. En hoe, ja, dat is dan één keer of zo? Of dat hebben jullie lang volgehouden? Nee, dat hebben we redelijk lang volgehouden. Ik kom uit een familie. Mijn ouders komen uit het gevogelte. Altijd kippen gekocht, aangekocht, verkocht en bewerkt, geslacht enzovoort. Dus ik wist perfect kippenschnitzels. Mijn moeder nam mij een paar zakken diepvries mee. Die lagen bij mij. Ik was alleen, dus 18 gezond. Jaar. Toch gezond. 18 jaar, dat is kip. Je hebt niet meer nodig dan kip en een grill. Het is wel in de grill, hè? Niet in de frituur. In de grill, ja. Dus. En drie keer per dag? Niet iedere dag, maar dat gebeurde toch heel regelmatig. Ja. En dan word je niet beu? En als de mensen thuis op bezoek kwamen, s'avonds... die kwamen op bezoek en in plaats van chips zo kregen ze een schnitzel. Moet toch kunnen. Een pintje met borrelsnitzels. Ja, het waren er eerder schnitzels in plaats van alcohol en andere rotzooi. Dus, had jij ook geen rare fetish? Dat zijn Stijnen ook van met sauzen. Wat was het? Geen... Ik eet geen saus. Stijn eet alle saus, maar ik eet geen saus. Maar je maakt wel uitzonderingen, blijkbaar. Aha. Op een burger? Ook niet. Goed. Op een bikkie met frieten? Niks. Niks. Geen enkele saus? Geen enkele saus. Wat een leven. Yes. Wat een asset. Dat is toch een gemis, Dave. Ja, absoluut. Ik heb nog een backstage-vraagje. Dante bekende dat ook. Oh. Dat hij is met bijauto over bijgeloof hadden. Dat hij bij jullie wel eens door de gang loopt met een onderbroek van een bekend chipsmerk. Dat klopt nog? Dat klopt nog altijd, ja. Die draagt hij ook bij de wedstrijd. Die draagt hij, ja. Ja. Dat gekregen van de teammanager, nee? Ja. Mag ik het merk zeggen? Of is dat, ja, dat mag. Dat is Pringles, hè. Dat is toch allemaal geweten. Hè. Ja. Met bijhorende shirtjes ondertussen onderaan, of sokken, of whatever? Nee, dat niet. Dante loopt graag eens in het bloot bovenlijf te pronken. Altijd dezelfde, toch niet? Of dat hangt aaneen met gaten en ogen en haken? Ik heb nog geen gat gezien, nee. Nee, nog niet. Geen gat gezien. Karel, nu je hier toch bent, ik wil jou toch nog een paar vragen stellen, ook over jouw eigen carrière. Want jij hebt dat geweldige standaard meegemaakt, natuurlijk. Ja. Met al die woelwaters, met al die, die jongens die tegen de muur ook wel eens werden geplakt. Mm-hmm. Onyehu, Jovanovic. Wat is het meest flamboyante dat jou te binnen schiet? Nou, het waren met drie geweldige jaren voor mij. Nogmaals, sportief waren dat zowel op het veld als naast het veld geweldig. Hè. We gingen met de ploeg om de twee weken, iedere maandag gingen wij op restaurant. Ja. Dat was altijd zo, was Conceição die het altijd regelde. En ik had het geluk of het ongeluk, ik mocht nooit voor hem naar huis gaan. Ik was een beetje zijn poulain, dus ik mocht nooit voor hem vertrokken. Maar hij bleef natuurlijk altijd als de laatste. Dus oké, dat was soms leuk, soms minder leuk. En dan in de kleedkamer had je van alles. Hè. Ik herinner mij een opstootje met Johan Boskamp en Oguchi Onyewu. Ja, beer. Alle twee meter, twee beren. Voor onder Champions League op Boekarest, dag voor de wedstrijd, heb je een training dat je een beetje tactisch werkt, stilstaande fases. En Gucci stond er een beetje naar te kijken, niet echt gefocust. En Boskamp maakt zich boos van, hé jongen, wat doe je nou? Je moet klaar zijn. Oh, komt wel goed. Dag erna wedstrijd, 40e minuut, corner tegen ons. Hup, Boekarest scoort op zo'n actie. Ja. In de rust, in de kleedkamer,
Gucci zat zo op zijn stoel. Boskamp komt binnengestoven. Duwt Onyeko tegen de muur. Zo'n beer. Niet simpel. Ging niet achteruit. Dat was... Ja. Dat was gewoon een kwartier uit elkaar houden en terug tweede helft beginnen. Ja. En wat is het ergste dat je hebt meegemaakt met die gasten? Dat je dacht van oeh, het ontploft hier helemaal. Ja, soms, na een nederlaag thuis tegen Bilbao, denk ik, was 2-7. Dat was heel zwaar en ik zie na de wedstrijd, ik zat op de massagetafel en ik zie Roenje, de keeper, komt binnen. Ja, 7 doelpunten gepakt. Die pakt die kinestoelen, die gooit die gewoon door de ruimte af. Je moest aan de kant gaan, die pakt gewoon een deur. Die begon die deur echt bam, bam, uit het slot te trekken. Dat was, die jongen ging gewoon 10 minuten volledig door het lint. Dus dat is een speciaal verhaal. Maar wat een geweldige club op dat moment. Wat een geweldige groep om deel van te mogen uitmaken. Zoveel ervaring, zoveel charisma, zoveel leiderschap, zoveel kwaliteit ook als speler. Ik herinner me dat Rapa iets op een gegeven moment gewoon niet kwam opdagen. Waar is Milan? Horen die een paar dagen later dat hij naar Kroatië was teruggekeerd om te gaan vissen. Ongelooflijk. Ik heb hem ook laten vertellen dat hij bij de eerste ontmoeting dat hij Prudhomme tegenkwam, een handje schudde en dan een meter verder even Safi opstak. Ja, inderdaad. Dat gebeurt regelmatig. Dat Milan op toilet in de kleedkamer een Safi opstak. Ja. En ze hadden een wijs gemaakt dat je daarna krantenpapier moet verbranden zodat de geur van de sigaretten niet bleef pakken. En op een gegeven moment zie je roken uit die toilet komen. Milan had een sigaretje gerookt of als hij moet gaan wegen, hij had een probleem met zijn gewicht. Dus morgens vroeg stond die sauna om 7 uur aan en zag je Milan Rapajic in de sauna fietsen en pompen en dan ging hij op de weegschaal staan. Het had niet geholpen, dus ik kan blijven vertellen over die periode. Hij heeft toch een mooie carrière gehad, hè? Hoeveel doelpunten denk je, Philippe, als Rode Duivel, die Gerards? Doe eens een gok. Als Rode Duivel? Ja, als Rode Duivel. Oef. Hoeveel doelpunten? Ik zou het niet weten. Handjevol of mandjevol? Of... Nee, denk ik niet. Nee. Of nul? 1 misschien. 3? Maar ik denk zelfs meer. Ik tegen Kazachstan herinner ik mij. Armenië heb ik opgezocht. En Litouwen natuurlijk. Litouwen. Jullie speelden toen tegen de gereputeerde speler, hoe heette die weer al? Altijd op hun kaskas. Dat was een goeie, hè? Weet je nog? Dat was een goeie. Ken je dat verhaal nog? Nog geen flauw idee. Voor de mensen die het niet kennen, neem je als Peter van den Bemt. Hè. Die had, omdat de Rode Duivels toen bijna constant verloren, had hij een Litouwer verzonnen. Dus altijd op hun kaskas. En die had gewoon gezegd, altijd op hun kaskas. En dat is echt in kranten en in het verslag. Is dat gewoon... Hebben jullie dat nooit geweten? Nee, je hebt die krant nooit gelezen dan. Nee. Ik heb dat nooit geweten, eerlijk gezegd. Dat is toch ongelooflijk, eigenlijk. Dat kan. Ja, voilà. Ik wil nog even terugkomen naar de actualiteit. Wat ik wel bij jullie heel straf vind. Die verticaliteit, dat middenveld. Thuma, die bijter, Vista van Nielsen, van Zijre, Unaf hebben we al genoeg besproken. Maar die verdediging is eigenlijk zeer bijzonder. Hè? Hoe die harmonica-gewijs inschatten. Nu moeten we 2 meter inzakken. Nu moeten we... Want op snelheid, er is... Ik heb ook eens een Berger gezien tegen jullie. Die op 20 meter, 5 meter voorsprong nam. En toch staan jullie als een huis. Wat is het geheim? Nou, we zijn hier al lang aan het spreken. Eigenlijk, wat mij vooral interesseert over Union, want mijn ding is vooral het sportieve. Ja. En inderdaad, die verdediging, dat is A om te beginnen. Die zijn in elkaar ingespeeld. Ja. Wat wil dat zeggen? Maak dat eens hard. Die spelen al heel lang samen, gewoon met elkaar. Die weten wat ze moeten doen. Ik denk dat we daar met de staf, met Felici voorop, tactisch op training, een wedstrijd ophamert, corrigeert met videobeelden achteraf, heel veel zelfs. Dus die mannen weten wat ze moeten doen. Die hebben ook verstand. Hè. Ja. Die weten wanneer ze moeten uitstappen, wanneer ze moeten zakken. Als jij zegt dat inderdaad Bernier daar Burgess 1 keer er vanaf heeft gelopen, dat klopt. Dus daarmee dat zijn positie soms ook gewoon daarop ingesteld is. Maar hij vangt het meestal goed hij op. Hij vangt het vaak goed op. Ja. En er zijn meer snelle spelers dan Bernier in deze kampioenschap. Dus ik denk dat deze verdediging door de buitenwereld denk ik een beetje onderschat wordt. Absoluut. Ja, dat is, wij weten maar al te goed wat zij kunnen. We hebben ook een enorme concurrentiestrijd ook, op onze 3 centrale verdedigers. Je hebt afgelopen weekend zat Sibbe van der Heijden toch een nieuwe Rode Duivel op de bank. Je had Ismaël Kandous, toch een sterkhouder binnen onze ploeg, zit op de bank. Dus dat wil zeggen dat je van achter gewoon keuze hebt en dat je een heel goede concurrentiestrijd hebt die gewoon heel goed zijn. Jullie zeggen toch beer, hè? Jullie zeggen toch niet bager, hè? Wel? We zeggen Jonas. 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 We zeggen Jonas. Vraag het maar eens aan Nielsen. Blijkbaar betekent het bakker, beer.
Oké, okay, ja, dat kan, maar wij zeggen gewoon Jonas, ja. die af en toe al een keer kan. Ja. We begonnen de uitzending met de podcast met de vader van Siebe van der Heijden. Is natuurlijk Rode Duivel geworden, Siebe zelf. Hij is fan van Dortmund, van kinds af aan. Hoe ver kan die geraken? Jij als met al jouw ervaring. Ja, ik heb Siebe een paar jaar geleden leren kennen. En als ik bij Oostende actief was, als een jonge speler, waarvan men zei, nog licht. Siebe heeft dan zijn weg vervolgd via Eindhoven bij Union. En waar dat Siebe vandaag staat, uiteraard, daar is mee gewerkt geweest binnen Union. Maar dat zijn eigenlijk vooral zijn eigen verdiensten. Siebe is een speler die na de training, hoor je vaak, die in het krachthonk nablijft. Maar dat doen nog wel meerdere spelers. Maar Siebe is ook een speler die na de training op het veld ook gaat nablijven. Dat wordt bij ons aangeboden na de training opnieuw en opnieuw. Soms van die saaie oefeningen. Maar Siebe stond daar iedere dag opnieuw. Heeft moeten werken aan zijn mentale sterkte. Qua reageren soms was hij redelijk impulsief. Daar is heel veel tijd in gestoken en daar heeft hij enorm progressie in geboekt. Dus, het is een mooie persoonlijkheid ook. Siebe is een mooie persoonlijkheid. Heeft, zegt waar het op staat ook. Is een jongen die waarmee naar de oorlog kan trekken ook. En, Qatar, hij en Van Zijr? Ja, waarom niet? Ja. Als zij een weg zo verder zetten en Zij zijn jong, ze hebben de kwaliteiten en ik denk dat onder andere Siebe een heel goede indruk heeft nagelaten op onze bondscoach. Dus dat is de belangrijkste persoon die moet imponeren om in Qatar te geraken en dat heeft hij gedaan. Dus waarom niet? Onze tijd zit er bijna op. Ik wil toch nog even weten van Zijr, hoe hard wordt daar aan getrokken? Uw gsm, berichtjes, e-mails, Ik denk dat het niet alleen voor Van Zijr, maar voor verschillende spelers bijvoorbeeld. Is. En het zie je de jongens ook wel, dat ze dat echt ook wel weten te plaatsen en af te houden. Dat de focus hier is. Hè. Sportief kan er hier iets verwezenlijkt worden dat ze misschien in hun carrière niet meer gaan meemaken. En het is knap dat daar de focus ligt en al de rest dat is voor de zomer. Maar schrikt u soms van de grootorde van clubs die u af en toe interpelleren, die maar interesse hebben? Ik schrik wel van de scouting verzoeken en de scoutinglijsten die er week na week in onze stadions in die ons komt stadion er bij jullie langs? Gooi het eens op tafel. Dat zijn alle Europese clubs. Die zitten in de tribune. En dat is natuurlijk niet altijd, dat is niet enkel voor onze club, ook voor de tegenstander. Goed. En dat is knap, want dat wil zeggen dat België een heel interessant land is en dat scouting-wise heel goed gevolgd is. En wij zijn nu eenmaal als competitie, een opleidcompetitie. En dat is ons slot. En we zullen elk jaar onze betere spelers aan het buitenland verliezen. Maar dat is niet erg. Ik bedoel, dat is ons model. Omdat we nu eenmaal commercieel gezien niet op kunnen tegen de grote vijf landen. Prima. Ik ga jullie van harte bedanken. Ik vond het heel interessant om er nog eens over door te gaan. Want er wordt een hele week alleen maar over dat sportieve ook al te praten. Het is leuk om eens de achterkant te kennen er ook. Bedankt, Karel. Bedankt, Philippe. Heb je in één zin nog iets nieuws te melden of niet? Nee. Oké, dan gaan we het hierbij houden. Te herbekijken, beluister op al uw favoriete podcastkanalen en zo meer. Bedankt Philippe Bormans en Karel Gerards. Tot de volgende. Snel, bye-bye.